Theo Rietkerk, Eerste Kamerlid voor het CDA. Ja, ik vind het mooi hoe de regering, onder leiding van Eeman met de ministers, aangeven dat het toerisme belangrijk is, economische ontwikkeling. Aan de andere kant is het voor de mensen ook goed dat de natuur behouden blijft, de gemeenschappen versterkt worden. En de regering zet alles in op de samenwerking met Nederland, met de parlementariërs, maar ook met de regering. En ik denk dat we er samen een heel eind komen. Er liggen heel veel kansen. Ja, we hebben een goed gesprek gehad. Vorig jaar was ik ook hier. We hebben over een aantal belangrijke onderwerpen gesproken. Diversificatie van de economie, niet alleen maar op toerisme leunen, maar ook op andere economieën. Nou, ik hoor dat ze daar vooruitgang in maken. Ik hoor goede zaken als het gaat om zorgen dat je de toerisme in balans weet te houden. Dus dat zijn allemaal stappen waar ik heel blij mee ben. We zijn nog niet klaar. Dit vraagt om een betere samenwerking tussen Nederland en Aruba. Daarom zijn we ook hier en ik hoop dat de IPCO ons gaat helpen om de parlementariërs op één lijn te krijgen of wat er nodig is voor een gezamenlijke samenwerking tussen Nederland, Aruba en de andere landen. Ik zet me daar een paar jaar voor in. We hebben heel veel nieuwe Kamerleden en ik hoop ze ook mee te kunnen nemen om duidelijk te maken wat er nodig is. Zodat we een goede samenwerking kunnen hebben op basis van wederzijdse respect en wederzijdse belangen. Kijk, dit zijn natuurlijk voor ons hele vertrouwde gesprekken. Er zijn natuurlijk ook nieuwe leden van de Tweede Kamer bij. En ja, wij zijn toch altijd weer aangenaam verrast door de openheid van het kabinet over de uitdagingen die hier zijn. Maar ook de goede ontwikkelingen die Aruba elke keer laat zien. De samenwerking in het Koninkrijk, de Rijkswet Financieel Toezicht. De hele discussie over de raffinaderij en de ontmanteling en de nieuwe kansen die dat biedt. Dus ja, ik bedoel, we gaan hier als blije parlementariërs weg. Ik zie een vooruitgang omdat we investeren als koninkrijkspartners in elkaar. Ik zie ook bij het kabinet van Aruba dat men echt samenwerking wil met Nederland. En Nederland wil ook samenwerken met Aruba en natuurlijk de andere landen en eilanden. We hebben hier natuurlijk recent een hele spannende periode gehad. Toen 3 januari er een situatie was, Amerika, Venezuela, etc. Dan moet je er ook voor elkaar zijn in het Koninkrijk. Want ja, veiligheid is toch de basis van alles. En als dat op het spel komt te staan, dan wordt het zorgelijk. Maar gelukkig is het nu weer rustiger in de regio. Maar goed, wij hebben een hele goede indruk van de uren die we hier nu deze ochtend hebben doorgebracht.